De Wijers is een prachtig natuurgebied met meer dan 1000 vijvers. Samen goed voor zo'n 700 hectare water en riet. Met Europese Life Plus-steun hebben ze in het Wijrgebied een 4-tal vijvers kunnen herstellen. Zo worden bedreigde soorten als de roerdomp en de boomkikker terug aangetrokken. Dankzij de subsidies die we gekregen hebben, zijn we hier kunnen slagen om de grote vijver helemaal te herstellen zoals die eigenlijk ooit geweest is. Ook de boomkikkervijver. Met het gevolg dat we hopen op een toekeer van het woudtaapje, van de boomkikker, van de roerdomp. Maar dat heeft natuurlijk tijd nodig. Maar het is hersteld en we zijn vertrokken. Home again, home again. Wel, vroeger was dit hier helemaal begroeid met bomen. Nauwelijks water te zien eigenlijk. En dan heeft men alles gekapt. Men zorgt ervoor dat de dijken ook wel een 6 meter boomvrij worden. En op die manier krijg je natuurlijk een heel andere begroeiing. Met het voordeel dat hier gaat ook braamstruik en zo, dat staat hier klaar om te groeien. En op die manier krijgen we dan de boomkikker terug in ons boomkikkervijver. En dat is eigenlijk de bedoeling. Opvallend is dat we in de boomkikkervijver speciale planten van Europees niveau, wat zeldzaamheid aangaat, gevonden hebben. En dat tekent toch wel dat het de moeite waard is geweest om alles te herstellen. Behalve het mooie natuurgebied heeft de Wijers ook attracties zoals Bokrijk, Hengelhoef en Domein Kiewit. Zondag 30 september kan je naar de Dag van de Wijers. Via meer dan 50 activiteiten kan je de Wijers gaan proeven, ontdekken en beleven. Zondag beginnen we eigenlijk al om 10 uur. Dan gaat in het Huis van Natuurpunt een foto- en optiekdag door. Er is daar een tentoonstelling over water in de Wijers, een fototentoonstelling. Je kan er ook deelnemen aan allerhande workshops, het liefst wel inschrijven op voorhand. In de namiddag hoef je niet in te schrijven, dat is ook gratis. Dat is vooral een doe, beleef en proeftocht voor de gezinnen. Dus we gaan op een heel aangename manier kennis maken met onze Wijers hier in Hasselt. Ontdek het volledige programma op dewijers.be.